Dat hij de omstandigheden net verantwoorden vindt om te zielen, Pieter. Ja, dat zou kennen. Dat is om Jaapie te beslissen. En dat het liep het, zat wij die show, denk ik, ja, oké, er is net volle volgens mij aan de hand. Had je juster zeggen hoe het, ik denk dat er aardig minder win is dan juster. Maar misschien heb ik het mis. Het is misschien wel een beetje, hoe noem je dat, verneukeratief. Maar het is, het zou kennen. Maar het is, ik snap het eigenlijk net recht. Nee, dat is nog een verhaal. Ja, nee, je moet er toch, als voor deze omstandigheden, wel kleer voor wezen. Zoek ze. Ja, ja, klopt. Het is geen oefenwedstrijd. En bij Scootjes ik al 4 varen ze natuurlijk nou hele wien. Dan is er net zo volle te sezen. Maar hadden straks even een paar oren wien binnen dat ze ik net extreem scheef hingen. Nee, je schuurt zo nou en dan nog eens een keer op de golfjes. Dat gaat zo nou en dan nog een wit kopkop. Maar over het algemeen dan vlakkert het denk ik wel redelijk oud. Je schuurt, dat schuur je hier ik wel. Het is best te zien. Het is prachtig zien wat, dacht ik. Ja, want als de wien er nog meer uitzakt en deze haast deze wegen, dan lijkt het mij nog vervelender worden. Ja, dan wordt het echt vervelend. Want dan krijg je op een bepaald moment dat de druk voortvalt uit de tuig. En je hebt de weg nog wel. En dat is, dan begint het schip alleen nog maar wat te hobbelen. En dan mag je er verschrikkelijk om denken dat je net te let bent. Want er bent natuurlijk genoeg die zorgen dat er een reving zit. En er bent denk ik een peer bij die het even erin heeft. Dat je er wel verzwaart dat je druk genoeg houden. Ja. En wat voor tactiek ga je nog meer? Nou, we suggereren eerst even dat er alle meesten er in elk geval van uitgaan dat de wedstrijd teruggaan. Want de dik bij Starum zit grootvol. Drok en het centje erop. Dus het is een mooie natuurlijke tribune hier op Starum. Het is prachtig voor de meesten natuurlijk. Ik bedoel, mooi romzicht. Ik denk, ze hadden een zongglas in. Je kent 2 prachtige mooie cruiserekken in de wand. Je hebt met een zongglas het voordeel, als ze maar goed inlezen, dat je geen gedoe krijgt met gijpen. Nou, ik denk dat dat wel een hele goede zaak is in deze situatie, dat je dat net doet. En het is alleen nog maar een hele mooie midi, denk ik, dat het werk heeft wat zien. Ja, dat grauw, juster de pechvogel, rekken in het laatste rak nog een tonne, zo'n rondje draaien en 2 plakjes verspillen. Zuidwesthoek, laten we eens even over Vlietenier. Hij waait je treden. Ja, het is in thuiswetter natuurlijk en hij oefent hier over het algemeen. Hij gaat zo nou en dan ik was even naar de Snitse maar over het algemeen denk ik dat er hier toch wel de meeste oertjes maakt om te oefenen. Dus dat is natuurlijk ook een zwaar schip. Die moet het hier gewoon heel goed van. Heb het idee, als er wat wil, dan moet het hier redden. Er is volgens onze tweet van het wetter vregen om een extra lange startlijne. Wat vind je daarvan, Pieter? Nou ja, dat is denk ik om de schepen toch wel extra rond te gaan. Dat het net al hier op een klutje komt op die wegen. Dat je een mooie brede startlijn hebt. Dat je minder kans krijgt dat het spul elkaar rekt. Nou, dat is alleen nog maar goed. Dat is, denk ik wel. Je ziet hier dat Pieter, denk ik, had ik het zo aan de piekenval, dat er toch wel 2 reefjes in zitten, denk ik. Maar als je de schipjes varen, jongen, dan is er volgens mij net zo vol aan de hand. En dan zeggen we bij sommigen een reef in de fok en bij de oren net. Hadden ze dan de gewone fok erop of is dat nog een speciaal Hudde-Wienfok die wat vlakker snijdt is? Ja, ik denk dat het wel vlakker snijdt is. Ja. Je ziet het net zo vol meer. Het is, justerweek, je praat van morgen even met je. Het komt op dit moment zo correct dat een hele meter in een vak en je haalt hem eruit. Dat het dan net wel of al wel. Het komt heel correct. En misschien had het ik wel met jezelf te maken. Dat je denkt van nou, mijn reefje erin in de vak. Dan neem je een combinatie zeil-vak is wat beter. Dat je dat op die manier doet. En dat is alleen maar goed. En er is net een scootje gelijk. Dus, Ondertussen zitten we al in de 5 minuten voor de start. Er is een gele bal naar onderen. We zorgen de Loften, Boppen, de Isselmar en de kust van Enkhuizen. Daarachter
Dus het in elk geval mooi helder waar. Het is hartstikke helder waar. Ze kennen Bobbers de Boeien wel zien, denk ik. Ja. En dat is alweer een voordeel. Dat hebben jullie ook wel eens overstaan. Ja, ik kan me nog herinneren dat er de commissie Starum als eerste eens een keer mooi een gate begon. Ja, klopt. En dat misleren toen spietig gedaan helemaal. Toen hielden ze het lef om dat eens een keer te doen. En toen weer krijgt ons net de goede omstandigheden daarvoor. Dat weer wat spietig. Ja. Want we jaren nou toch wel de hele tijd de skippers ik wat vregen om eens een keer zijn gate te bezieken. Dus het is alleen nog een vaderwiensrak en een onderwiensrak. Alleen nog, daar is het al, maar dit waar Ja, maar is het zo volle mogelijk gijpen voorkomen. Ja, klopt. En dat is denk ik mijn gate. Ik wil te voorkomen, maar dan heb je gewoon wat minder. Dat het gauwer dat je wat in de knoop komt te zitten. En dan kun je beter voor zekerheid kiezen en dat is een zongles. En voor de meesten die dan nog nooit van een gijpje hadden, lezen we dat ik even uit. Dat is als je oestag gaat, dan draai je met de kop door de wien. En als je gijpen, dan draai je met de kont door de wien. En het verschil zit erin dat je dan de geek helemaal uit gaat. En die maakt helemaal 160 graden haast van de ene kant van het skip naar de oren. En dat die geek is nog net het probleem, maar dat ben ik die scoorten die dan over het achterdek heen komen. Hè? Ja, dat klopt. Ja. En het komt natuurlijk. Dan komen we nou weer verder. Dan kan er een klapgijp ontstaan. En dat houdt in dat de geek een heel lijn omheen komt. Door de wind die van achteren komt. En op het moment dat er dan een oer gaat, dan krijgt het verschrikkelijk op zijn sodomieter. Ja. Zeg dat maar ik met de geek die eronder is. Dus, Maar ik het tuig en de mest denk ik. Klopt, Hè? klopt. Ja. Dus- Het zit op, denk ik. Ja, we zitten op 2 minuten 30 van de start. Ja, het gaat al hier redelijk ontspannen bij de skippers zat te zien. We zorgen nog wel dat ze door die wegen ze nou dan aardig voortzetten wordt. Maar het is net de wien die hun voortzet. Nou weet ik net dat mijn tijd helemaal klopt, want ik had denk ik de stopwoord een beetje te laat indrukt als deze scootjes moeten al te betierd wezen, want ik zie ze al op de lijn aankomen. Ja. Ze beginnen al in positie naar de lijn daar, al uw bakboord, al remmend. Willem Zwaha. Ja, toch wel de verrassing dit hier. Ja, is net. zeker. Die doet het fantastisch. Ja, ik vind trouwens wel heel knap dat je met deze wegen al zo lang stillezen op die startlijn. Ja, Dat, ik denk wel dat het gelijk heeft elke keer. Dat het nog wel de tijd is die het ook krijgt trojuice, denk ik. oké. Ja. Of de achter is veel te laat, dat ken je natuurlijk ook. Dat ken ik, ja. We zitten hier en ik kom net helemaal goed klokken. Hier nemen even net in beeld, het schot, maar het is natuurlijk ook een hele lange lijn. Dus ik kan er een beetje doorheen zeilen. Een beetje waar we omkomen. Maar het was toch zo, is het geen gang. Maar deze maar wegen dit- is haast niks te vertellen. Als je het van onderop komt en die dwingt om wat oors te doen, dan luistert er gewoon roemloze zeer. Ja. Voor de. We houden het in de gaten. Ik denk dat de tijd toch ietsje verderop is. Nou, iedereen hoe bakboord op de lijn hoor. Drachten hier bij de kotter kiest voor deze start. Dan zit er een helemaal onderin. Ja, wie dat is. En dat zoer, Oh, ja. dat kennen we de track en trace, maar die is een beetje achter. En dat zoer dan Ik denk dat het lang waar is. akkeren wezen met of lang war. Dan loopt lang war. Daaronder. Daar nou alweer helemaal onder, ja. Daar hebben we het straks ik nog wel even over. We beginnen nou eerst even zien op het moment dat het startkort valt. Ze ben betiet, hè? Ja. Ze zijn nou wel redelijk onder de startlijn, als ik het zo zie. Maar... En daar is het schot. We zijn los bij Starum. Nou zullen we zien dat het een jildige start is. We binden er al een scootjes die lezen nog net onder de wind. Maar Drachten die pikt hem gelijk al omheen. En Sivicien, ja en het is toch lang waar alweer Ja. die helemaal gewoon. Dan kun je wel net het snelste skip hebben. Dan kun je wel zelf misschien nog net zo fit wezen. Maar je mag toch wel op die lijn lezen. Ja, je moet het erbij wezen. Hè. Je hebt nou al verlen. Dat, Ja. dat klinkt wat negatief, maar dat is gewoon, dat We moeten wel vertellen als het is. Hè? Ja, ik dat bedoel, is, en dit dat- is ik negatief. hè, maar dat is, nou ben je al bakker oud. Dat is, dat is jammer. Hartstikke jammer. We zeggen, Drachten, die is bij de kotten starten. Die had hier de heegste start. De hele mannen luidt erachter. Lemmer, ik mooi voort. Ja. En
De Jouwer, die leidt er nog wat voor deze skippen. Ik die een mooie start. En als je dan een minder start hebt, ja, dan ga je maar gelijk hoe stuurboord voort. Ja. Om maar te bezieken. Er vrije nog wat wiener van te dus. maken zien, de vrije wiener. Ja, ja. Grauw leidt ik net in zo'n mooie positie daar. Die leidt ik onder al die skippen. En besluit ik, denk ik nou, want ik zie de fakkel killen. Om gelijk maar Maar dat hier lang, onderweg te komen. maar dat lang was nou. Die het alles los eigenlijk. Die gaat haast heel in de terug op tegen. Ja, die had de scoort ik nog net om. En Snits, hebben we die er nou bij? Want daar hebben we nog net op letten. Nee, ik Nee. Safir als ik Sjen ken, varen we Joert mooi trekjenskoetsjes. Jappie Oh, ja. Visser van Snits. Hij zei het van de morgen al wat. Ik neem mijn eigen beslissing en waarom? Dat zullen we doen jaren, want hij zult zijn verhaal in het scootjesjournaal van Omroep Max. Sjen later. Nou wel even goed mooi om te zien. Ja. Hoe die hele mannen hing het. En de jaren. drachten, hè? Hoe rocht die oranje staat. Het is een volle wifferscoetje. Maar dat is je Grauw. De regerend kampioen. En momenteel nummer 3 in het klassement. Die hier een minder start maakt. En achter alle scootjes de Elgit. Ja. Daar rint het nou de laatste dagen ik net meer zo Net goed. echt, hè? Nee. Maar we moeten eerst maar eens even bij de eerste tonners zien hoe het daar Ja. ligt. Ja, want het knipt al hier wat in elkaar en daar bouw je meestal geen gang mee op. En Grauw heeft natuurlijk nog wel vrije wien. En, want als die skippen die daarboven zitten, ik denk dat ze minder in snelheid binnen. Dat kunnen we ook wel even zien, denk ik. Of nou net, nee. Dat is, Maar het ben Huzum en Akkerum die helemaal onder bij de pin starten binnen het heat. De uiterste ton van de startlijn van de Kotter. En vooral Huzum liep het weer een prachtige mooie start te hebben. Die Ja. door het ik poer best deze competitie. ja, heel goed. Hij voelt mij juist dat ik gewoon in positieve zin voelde me juist er hartstikke op. Hij hier echt de hand vol om het skip overeind te houden. En dat hij dat plakje daar houdt, het tweede plak, vond ik, ik vond het klasse. Heel goed, heel en, mooi te zien. we hebben ompakten. Hè? Ja, Want hij, klopt. Hij het vierde lijn. En waar toch werd tweede. Ik Ja. nog wel mijn mooi gatje erachter, dat Ja. dat gewoon fantastisch. Ja. Ja. Mooi om te zien. Ja, dit is we zullen zien, want het is natuurlijk, ze zullen een lang cruiserak hebben. Om die vloot ik maar een beetje uit te loeken voordat ze bij de eerste bovenste tonnen binnen. Dracht is nou de eerste die eruit gaat, uit de bakboordslag. Van dat, ja, dat gaat helemaal niet om mij, denk Ja. ik. Want het is nou, denk ik, heel erg zaak om net hoe stuurboord bij die bovenste tonnen te komen. Hè? Nee, dat moet ja. Soms wil je zelf wel steward vanzelf, dat is een overhaal. Maar als je dat voorkomen kennen, ja, dan moet je dat eigenlijk al doen. Want dat is, als je er net, iedereen is zat tegen bij elkaar in het wurg. En als je de stuurboord op tak komen, ja, wie moet de eerste wezen. Maar dan, als er net een gatje is, dan word je ertussen kroepen. Nou, dat lukt je net met die wegen, want je wordt er voortgooid. Dat, als Dus je- door die wegen en nou, net eens zozeer door die wien, mast grotere marges ha, Klopt. in het boeiron Ja. en in het vinden Ja. van het gatje. Zeker weten. Als het vlak wetter, dan kan je nog wel even opzitten. Ja. Of, ja. Dat is ik met draaien zo. Hè? Dat Ja. is, ze zeggen altijd de zand de golf en dan mag je zien dat je voortkomen. Want dan heet het even rustig. Ja. En als je het correct verkeerd doet, dan kom je stil te lezen. Nou, dan is het helemaal einde verhaal. Dus dat moet je al voorkomen. Ja, en dan wiels we dat al je sign houden hoe bak wordt onkomen bij de heegste tonnen, zorgen we dat het hele veld inderdaad nou hoe stuurboord vaart op naar de bopperste tonnen. En dan zal het nog in je bakboordslag wezen. En dan kunnen we wat meer vertellen hoe het veld erheen leidt. Maar Akrum en ik de Zuidwesthoeken leidt er mooi. En dan denk ik dat achter Ljouwert, die er ik prachtig bij zit, daar maar dan het Huzemerscoetje zitten. Dat zullen we haar zien. En daarvoor zit Jenne Wout, maar die kennen maar te wachten op Willemswagen voordat die draaien kennen. Benijd dat hoe het met Grauw komt. Maar Ja. die komt haast nog bakboord. Hij in uw eigen net zijn beste start. Maar Nee, het kende natuurlijk als die oren elkaar al een beetje Toch? ophouden. Hè? dan kun je er wel eens heel goed uitkomen. Dat was heel beleefd was. Even trek het tracebeeld erop. Ja, wat je nu ziet, nee, ja, en maar als Grauw ook in beeld is, die is er nou even niet in.
En dan is Huzem wel wat heger, zoals we nou zeggen. En dan zit Grauw. Ja, die is er toch al heel mooi daar. Die mat natuurlijk wat verder, nog wat heger. Maar toch benijd hoe dit straks bij de tonnen komt. Maar het is ik Jouweren volgens mij die er hier een prachtige mooie start had. Want het liep er toch dat die boeien waar we nou eens eerst omheen matten. Dat ze daar heel dichtbij komen. Nou Master Shen. Pieter die wilde komen uit Grauw. Achter de hele Floordel. En die gaat er ik del. En Langwar die zit er ik bij. Nou, wij zeiden als het zo'n start had, dan had dit groepje zich toch helemaal vergalopeerd. Ja, hè? klopt. Nou, het had dat de slag geweest. Toch. En dat is krap. Als je nou eens aan die wegen zit, dan mag je marge gaan. Hier kan je net mooi een opstekker om die tonnen heen. Daar mag je vol tuur gaan. En laten we eens even naar jouw recent. Rinus de Jong. Prachtig nou in tweede plak. Ja, er zit toch gotten niet nou al. Die eerste try heel een gotje. En mooi voor Jaap Zwaga. Juster, mooi Pienenbuk eruit. De skiende wat er virus in de vloot zitten. Maar die starten heel beroerd gewoon. Daar hoeven we zelf ik net voor goed te praten. Die zie je gewoon. Er zit volgens mij hier op het tonnen. Mooi wat dat zeggen. En is dat de jouwer? Nee, ik denk dat het de jouwer is. We hadden het net mij 100% zeker hier te zeggen, maar het wordt al gevaarlijk. Ja. Nou, we zullen het straks zien. We zien er even bij. We zullen zelf zien aan hun manoeuvre wat er gebeuren gaat. Het Veen. Het zit daar weer achter. Juster magistraal eerste. Moest er wel voor vjochtje. Maar mat je toch achter een hele ploeg scootjes del hier. Jenne Woord achter alles del. Veen weer achter Jenne Woord del. Woord zijn komt er aan. Is daar romte. Jou het gaat al hoe stag. En is der romte, de Woords eind gooit de fok los. Is dat om het veen te ontwijken of is dat omdat Willem Zwaga te let draait? Willem Zwaga draait je te let, denk ik. Ja, deze scootjes. Oei. Hier gaat Willem Zwaga de fout in. Maar het loutere scootje, ja, de handen mee bij Woords zijn. Hij gooit hem door de wien. En dan klipt Jervin er toch. Oei, dat wie ik al hier. Jervin klipt er nog tussen terug. Die ontspringt deze protestsituatie. Wiels de beelden ze nou en dan wel eens wat skokkerig binnen. Ja, en is het jouwer nou weer die gaat weer weer om. Die gaat weer weer om die ton te ronden. Ja, die heeft de tonnen rekken. En die hier een zo'n mooie start. En die leken er. En daar zeiden we al. Daar moest er dus marge. Als de ton maar deze weer een ronde worst. Ja, dat is jammer. Dan. Ja, maar. En dat kwam ik omdat. Wat er hier gebeurt? Het helmhout. Het helmhout eraf. Van het Veen. Ja, bij het Veen eraf. Oei, Sietse Brouwer. Tuur me naar beneden, jongens. Het is net met de sturen. Einde wedstrijd voor Sietse Brouwer. En is dat dan kaam? Toch het scootje van wat zijn, dat ken haast net oors. En dan wie het ik net de schuld van wat zijn, maar van Sietse Brouwer mooi het vinden. Die dacht het gatje ertussen terug te vinden, maar dat koe net. En dan zien we toch hoe belangrijk het is om op bakboord. Ja, je juist toch even mooi gemengde gevoelens nooit, denk ik, Pieter. Ja, dat is zo. Dat het maar is, hoor. Dat is als het maar net iets oudknapt is, dat je gewoon... maar zij had protest. Zij had protest. Dus zij vinden toch dat er wat onregelmatairs voor... Maar zij kwamen hoe Stuart op die lijn hoor. Of het is nog gebeurd nooit voor het zijn. Maar wij zullen het even zien. Misschien als we even in het hele Wienserak binnen en al deze beelden even voorbij binnen. Dat we dan de track en trace even voorom pakken kennen. Van dat ze de cirkel invingen machinaal. Want dan beginnen de protestsituaties. Nou, dan hebben we ik even weer 12 scootjes op het wetter. Snits zal zijn is uit de wedstrijd. Die is er net eens om begaan. En Jervin, daar is het helmhout. Die hameleur. Hoop je dat er geen persoonlijke ongelukken binnen. Want dan kan ik nog een aardige klap krijgen. Ja, zeker. Het liep het net zo. De meeste na het zo een beetje besjocht. Maar de Grauwse zijn al lang was het. We hebben in wezen aan het begin van... toen ze start weer een heel negatieve win. Die komen uit 1 en 12 tonnen. Dus dan kun je zien hoeveel verstand ervan hebben. Ja, en dan had die orenman elkaar toch heel lang met elkaar in de tangen houden. Ja, zeker. En er is geen iemand die er uit door te draaien. Nee. Want je weet eens dat je wel hoe bakboord om die tonnen heen te komen met die wegen. Dat zeggen we aan jouweren die hier best die tonnen bezielt. Maar, we kennen nou de situatie. Ja. We beginnen eens even naar de...
Om eens even te zien van wat er al je badden bij die eerste boeironding. Daar, de jouwere weer op het Tonnenwest. Het veen, die zit er achter Jennewoord. Let daar even op. En desonder zit Ljouwert. Het veen zit achter Jennewoord. Dan Woord zijn, mattel aanhouden. Die remmet al. Ljouwert, die gaat zag. Zo het dan Ljouwert wezen, die het helm houdt. Waarschijnlijk is het Ljouwert West. Het ken het oosten. Dat Ljouwert het helmhout van Jereveen rekken had. Dat nemen we maar aan. En daar terug Jereveen stuurleers maken. En Ljouwert die ging ik nog eens een keer in de fout met wat zijn. Dus daar zit waarschijnlijk... Ja, dat zal wel het verhaal wezen, denk ik. Ja, Want Ljouwert ging door de wien. Wils de Jereveen koers houden. Ja, en dan draait hij kop naar de oren toe. Ja, dat is helemaal... En wat zijn ik de protestvlaag in het wand. En dat is Grif, Tjen, het Ljouwert scootje Willem Zwaga. En daarvoor de Jouwer heel spietig. Zo mooie start. Zo mooi op de bopperste tonnen. Maar je krijgt wat te krap. En kreeg de grote zeilen van Jaap Zwaga van Langwaarroerum hinnen. En daar toch deinde hij gewoon op de ton. Ja. Ah, jammer voor jou. Hè? Hier een mooi tweede plakje om die tonnen heen te zetten. Maar ja. Het is een dubbel protest. Nou, in principe heb ik dat nog nooit gezien. Dat ken je ik in. Maar dat zal dan Griff in het vinger wezen. Hij had hem er net uit, of was je? Nee, nee, er waren 12 vlagjes, 12 vlaggen. En in principe kerst maar in je vlaggen wel 12 protesten niet zien als ze maar onroppen hast. En toen wordt zijn dan ik nog dat het vinger te scherp voor hun deel geven. Want in principe moesten ze daar ook al op inhouden. Ja, denk ik al. Ja. Dan komen we net zo goed beschermen, maar dat is hoe kennen. Ja. Ik heb het idee dat Ljouwert ermee ophoudt. Als ik het zo onder zeilen, de meesten als ze draaien, als ze hellen de rever uit. Maar het lijkt erop dat Ljouwert die had de nok naar beneden. Nee, hij doet hem er al weer bij. Maar ik denk wel dat er. Dat weet ik niet. Maar Ljouwert had een protestvlagen. En tjewa is die dan? Ja. Nou, we zullen het zien. Het is... Zoals het nou lijkt, alve scootjes op het wetter. En hoeveel hien we je vliegen hier nog die over de lijn kwamen? Toen hien we 12. Ja. Toen startte Jaap Zwager nog wel. En we jouweren er al uit. Maar hier hien we toen vliegen hier de protestactie van... Ja, dan moet dat van Ljouwert eigenlijk haast zien Jereveen wezen. Want zien wat ze eigenlijk het net hebben. Want dat is een duidelijke zaak, denk ik. Mijn bakbestuur wordt. Ja, en Grauw, laten we het er even over gaan. Waar wij van tochten dat hij eigenlijk, en dat zulde zelfs ik tocht ha, uit neet achter alles deel moest. Ja. En dat gilde ik voor Jaap Zwager van Langwaar. Maar nood breekt wetten en we zeggen wat er van te lanen komt. Hij hier de vrije wien, hij hoorde net te wachten tot iedereen mooi draaide. En hij koe op bakboord op de bopperste tonnen en de hele vloot achter hem litten. Ja, grandioos. Dat is toch vakmanschap, hè? Ja, Grauw had ik protest, joh. Ja. De meesten die had ik het vlagje erin. Nou, dan ben we benieuwd hoeveel er hing je bleven dit hier. Want ontnauta is de protestkamer nog altijd leeg bleven op de eind van de wedstrijd. Maar dat zal, denk ik, het net het geval zijn. Het is de rode regel ook, ik weet het niet. Het is wel heel jammer met dit waar. Hè? Want het kerst nou zien ik bedoel, ze kent zo prachtig mooi uitzielen. Ik denk dat haast gewoon erover beginnen te praktiseren om een reefje eruit te halen, denk ik haast. Want ze hing je wel aardig, maar er is volgens mij net iemand bij die denkt bij hemzelf van ik moet knikken of zo. Mooi constante win. En wil ik terugkrijgen dat het protest van Grauw, Matje en Akkerum wezen. En ik ken me haast net te beelden waarom Helly weer Grauw bij Akkerum in de buurt zit of het Mattel helemaal in de start west ha. Nou, ik denk het wel, ja. Maar dan hadden ze de vlagen wel wat let ophangen. Maar tenminste, wij hebben net jetter zien. Nee. Maar laten we even ziek Helly en even waarom gaan naar de situatie wat er begon. In je scootje net onder de lijn. Jappie Visser van Snits had besloten, we zullen het jaren waarom om net te starten.
Toen gingen we er naar Tretjen. Bij de bopperste ton. Een onvaring tussen Ljouwert en het Veen. Het Helmhout eraan. En Jereveen, Sietsebrouwer, ik naar huis. Dus toen gingen we nog maar 12. En Ljouwert had ik een protest, maar had het ik wel zien dat zien hem ik in rent en had er ik voor kiezen om naar de Walter te gaan. En toen gingen we nog maar Alve scootjes op het Iselmar bij Starum. En litten we de kop even zien, want je staat wel lang waar in, maar nevens mij is het grauwste scootje wat op het eerste plak zielt. En dan hebben we op het tweede plak, we hebben hem nog net niet Jurt, maar de hele mannen. Ja. Want die gong als eerste ik uit die riegenhoestag. Die besleert ik om net helemaal op stuurboord op die bobste ton te komen. En die laat op een prachtig tweede plakje de hele mannen. En dat komt ik, of die maakt ongeveer gelijk maar de Zwaan lezen, want die show weer ik nog in de buurt. En van Langwaar. En dat kwam ik omdat Jouwer er tussenuit voel, want die hier een grandioze start. Die kwam ik als tweede om de bobste tonnen. Gebeurt er mooi. Ja, die gaat alweer gewoon hoe stag. Ik schrik iedere keer. Hij staat er van alle dingen gebeuren, want we moeten minder dan zien soorten. Dus grauw laat je nog, denk ik, heel mooi. Nou, en dat zou het voor Jaap Zwager toch ik eens prachtig wezen. Ja, dat om is eens even wat een positieve draai in dit kampioenschap te Jan. En dat is een mooie zieldaai. Ja, nou wat. Juster de volle bakpunten. Wat kan hij het? En dit wordt dus de toekomst. Wie moet op die Iselmar? Ja. We krijgen er nou een mooi steek merk bij Makamloop. Dus ja. Dat, ik heb goed. Ze de politieke discussie hoort maar net omgeven. Nee, doen we net. Jouwere is weer op Nijbegong. Die had de boei op Nij rond. En Wout Zijn had natuurlijk een heel soort hinderhand van al die acties. Ja, goed. Drachten. Justerik. Ja, best zield, heel goed zield. Nee, valse start. Ik geloof dat er 6 geworden is. Maar ja, fantastisch zield. Dat kan je net overzezen. De hele mannen. Ja. Ken ik nog wel een succes gebroken. Vliegen hier een hele mooie eerste weken. Hij is een smelskip kunnen wezen. Hij is een van de smelsten van de vloot. Ja. En ik bedoel, als je hoe nog dat hij nog stuurt, dan denk ik dat het al wel een beetje mij valt. Ze moeten nou beziekje net te heeg, lijkt het mij. Want als de druk uit het tuur kwijt is, dan haast helemaal niks te sissen op dit wetter. Ja. Dus juist hoe steek Heger dat grauw nou, nou pakt er hem weer op ook Jaap, maar van Langwaar. Als grauw nou varen, juist, ja, die heeft totaal geen lijst denk ik van een win. Het zuiver haast een minder druk denk ik. En dat heen weer. Ja, hij stuurt hem nou ook al wel om meer druk te houden. En zorg je ik dat die stuurbewegingen groffer binnen door die bewegingen. Hè? En dan krijg je in ieder keer die wien erin. Ja, dat is. De kisten maken op dit moment, er wordt hem heel graag wat heger houden aan de wien. Want ik denk dat ik misschien met de tonnen wat om komt te zitten. Want die zullen er wel net onder Helly kennen, denk ik, die moet er boven deel. Dus. En nou krijgen ze hier toch wel weer een mooi vlaagje. Hè? Je maar toch drachten. Voor het eerst zorgen we dat we ze even goed even. Even wat plat. Ik liep wat skaterroer. Dat ze gelijk een wolk wezen. Weer even wat meer wie nu komt. De hele mannen die gaat er nog van deel. Ja. Maar rond te horen. Er moet nog hierboven zitten, dacht ik, boven in de water. Huzum denk ik nog. Oh nee, die zit er. Ja, dat is. Nee, dan moet Akram nog ergens zitten. Ja. Die zit er nog weer. En Lemmer. Juster, ik mooi zielend. Zit toch ik in het kopgroepje, hè? Ja, Lemmer zielt ik wel goed, ja. Dat is. Je ziet bij Langwaar ik een beetje in het labber, hè. Dus dat. Dan gingen wij dan wordt het toch al hier wel. Ik wil wat beter. Het is hartstikke spannend. Er ben nog in wezen. Ja, we zullen zien naar Joet. Hoe de hele kop weer in, hoe de kop hellen wordt. Ja, er is nog voor het kampioenschap luidt dat al hier nog heel naar liepen. Maar dan zien hoe het aanstaan hier uitpakt bij die bobberste boei, want dat komt al heel dichtbij, denk ik.
Ietsje meer romte natuurlijk. Er is al een beetje Er zit een alleen, skifting maken. er zit alleen voorop op grauw om te zien van Kevin de Vadel. En op de lang waar. Ah, Zo nou en dan zullen de beelden wat skokkerig wezen. Dat leidt net aan onze camerameesken, maar dat leidt aan de techniek. Uit die lietse boordjes waai. En Dijne zei ik op die golven en dan is de verbinding wel eens wat minder. Maar we bezieken het zo goed als mogelijk uit te sturen. Ja. En nou zullen we zien bij de tweede bovenste tonronding van het Zongleers. Grauw voorop. Die zal Griff nog voor Langwaardel kennen. Maar marge, dat is het verhaal. zeker, denk zeker, ik. zeker. Ja, dat is heel belangrijk. Geen risico. Door het grauwe toon, want ja, ze door het toon, ze geen oestag. Maar Jaap Zwaga, mooi, de twee gebroeders, is toch wat dichterbij kwam. Die zielt je mooi. Ja, is heel prachtig. Goed. Mooi in balans. Dat liep knap. En dan hebben ik nog wel wat een verhaaltje, denk ik, hoe lang waren, hè? De zeilkeuze wat ze dienen hij joert. Ja, ze hebben een oorzeil erop zet. En dan liet ze de vak, zat het heet, van grauw. Zo wat ik begrepen heb. Ja. En dat is wel een mooi iets. Nou wordt grauw bedriegen door de fok die ze uitleend had. Misschien Dus wel, ja. Mooi weer inlevering. mooi weer inlevering. Ja, het is, als ze doen nou de combinatie, hè, als ze met hetzelfde zeil varen, of de combinatie varen, werd ze met een grotere vak, wat ze zelf hebben, dan moet ze er gewicht in gooien. Want dan maken ze er samen net met zielen. Dus hij had het oors oplast. Hij probeerde het met een lietsere vak. Ja. Nou, als dat nou liep het, dan pakt dat wel knap uit. Want als Ingen om de bopperste tonnen nog heel tijd grauw. Die van kop af aan daar op dat plakje looit. Tweede plak, nou om de bopperste tonnen heen, is Langwaar. En dan dit groepje. Want Zeg maar, ben je alleen maar draaien mij voor de Zuidwesthoeken. Ja. Ik denk het net. Ik denk dat Zuidwesthoeken het is soms vertekend, Oké. vertekend Ja, wat mooi natuurlijk, die inzoomde natuurlijk, beelden. natuurlijk. Maar ze doen het in elk geval ja, wel. ze dat al. Ja. En dan neem ik gewoon dat ze die marge ik ha. Nou, Maar dan is het lemmer op een derde plakje. Zuidwesthoek Fjouwer. En Zuidwest ook Fjouwer. En die hebben deze competitie ik nog net zo heeg voor inzien. En dan zeiden ze het al, hun thuiswetter. Ja, en ik een zwiegerschip. Ik bedoel, Ja. het is gewoon het bad door die wegen heen dat het goed is. Als je druk en aanhouden, dan moet dat een voordeel wezen. Dat ken het ons. En ze had ieder wetter voor ieder scootje zien voor- en nadeel Ja, en zeker. zien wien. En als het dan over halve dagen het gemiddelde neemt. Rust kampioen. Ja, maar dan had iedereen Ja. krijgt ze volle voor- Klopt. of nadeel. Ja, dat is gewoon zo. Een bepaalde situatie hier en mij. Oh, dat is. Hoe komt dit? Jennewoord. Ik ben niet Komt dood. door stuurboord. Maar Dat komt is misschien ik wat vertekend. ja, maar er komt Nee, nog nee, in nee, een stuurboord. Maar ze hebben hem aardig hoe zielt, Ja, denk ik. klopt. Ze hebben hem aardig hoe zielt. Zeg maar, beneden hoe het komt met huizen en. Oké. Oh. Ja, maar die lid het god, denk nee, ik. Want Pieter Meijer. nou zitten we met die inzoomde beelden. Ja, Die hebben we wat. Nou, dit is Akkerum. Ja, nou. En dan is Jouwer er ook alweer aardig bij. Die mengt hem dan toch wel wat in de street. Dan beginnen we het maar even op te nemen hoe ze in volgende Wils wij hier berichten krijgen dat er gewoon zich op me kon klappen, maar daar hebben we geen beelden van. Zodat de jouwer ik wist hè, maar Zie het dicht bij elkaar. Ja, je moet er wat afstand horen. het viel dat is nog dicht bij elkaar. Hè, dat is als je hier. 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 9. Het is nog heel spannend. Het begint, zoals het nou ligt, het begint het speeltje in elkaar op te loeven. En dat ze omheen gaan, want ze willen net dat ze erboven komen. Ja, en dat is met deze wien ik.
wat tricky. Nou ja, je krijgt dan het geval van als je dat lang genoeg doet en je hebt het zonglas erin. En je hebt het een beetje smel houden, dan heb je de kans dat, dat je gijpen moet. En wat je eigenlijk net willen. Maar ja, wat dan wel gebeuren moet. Ik weet niet wat- Ja, dan wordt hij gewoon het gevocht om mij. Akram, die stuurt hem even omheen. Ja. En gaat nou als de weer gaan we waarom wil Akram nog even over die boeg terugzien bloot. Wat gaat die aan? Want je wil natuurlijk ik net een fokkerloer erin hebben. Ik heb het idee dat hij, ik weet het veel waar stapt. Als ik dat zo zeg. Zo'n die dan een akkerfietsje gaan hebben. Bij die boei denk ik met jou dan net. Ja, ze al meer akkerfietsjes lopen. Ja, want wat we jedden dat er ik een protest wie van. Nou, het lijkt het nou Ja. dan, hij dat wordt de loten erin. Ja. Dus dat, het is hier waar je jongen het bovenste skipje. Nou, laten we even de volgorde ontnota, zoals wij die van Trek en Trace terugkrijgen opnemen. Op het eerste plak is het grauw. Daar vlak achter. Langwaard Jaap Zwaga. Albert Visser van Lemmer op een tweede plak. Auke de Groot Zuidwesthoek op een vierde plak. 5 is de hele mannen. Klaas Westerdijk. Die is dan toch 2 plakjes oorzakken hier. Ja, ja, ja. En zesde plakje voor Jennewoord Gerrit Pietersma. En die had 2 plakjes pakt. Joure had in het laatste rakje, kwam als laatste om die tonnen heen omdat ze die rekken had. Opschoot naar een zondeplakje. Ja, en die heb ik een grutskip, dus die ken je ik nog wel wat van. Drachten, die koers ontnota maar hudde wien goed zielen, maar zak het nou 2 plakjes achteruit. Die zit op een 8e plak. Huzum, ja, dat is op het 9e plak constant. Zien je wat zijn. En als het laatste krijgen wij hier terug Akram. Wiels Grauw alweer onderwijs is in het kruisrak. Oh, die hebben nou toch een mooi gatje. Hè? Die hebben we mooi gehad. Ja. En dat is eigenlijk maar lang waar ik woord zat. Ik het idee. Maar dan had ze dan haast gewoon opbouwd in het Vaardewiense rak. Ja. Of in het hele Wiense rak. Let ja, Vaardewiensje, hier ben er toch sommigen die hadden loert er al in. Ja, maar ik denk dat hier de Grauw er een lote inhoud heeft. Nee. Dus, en ja, we leerden vroeger altijd dat als het net goed, dan moet je de lote er eigenlijk net in doen. Want dat is, dan kun je, dan zolang het er wien in de vak bloot, zonder dat er een lood in maakt, dan ga je het algemeen sneller dan wanneer je er wel een lood in steekt. Dus dat kan je voordeel hebben. Je kan je eigen koers varen, en dat zeg ik, kreeg ik wel bij Pieter. En die waarom heeg stuurt en heel skoft. Nou ja, en ook hij de wind zo vlak van achteren. En dat zie je nou ook wel wat zijn. Die had er maar ik niet in. Dus het wordt wel spannend trouwens bij die tonnen hek het idee. Ja, deze hele groep die zit nog heel dicht bij elkaar. Ja. Wiels Lemmer nou als strijden om de onderste tonnen draait. Van dit eekpunt uitvalt dat ik al heel wat mij. Ja. En ze zullen ik erom te kiezen, denk ik. De hele mannen die zit er toch nog beter bij dan we ze krijgt in boeirondingen terugkrijgen. En die liet het nou toch de Zuidwesthoeken voorbij. Maar die met de Zuidwesthoeken waarom te aan, denk ik, bij de boei. Ja. Zit ze boord aan boord? Nou, dat... Denk het erom, denk ik. Denk het erom. Denk het er top red. Ja. Maar ze nemen wat marge bij die boei. En de Zuidwesthoeken mat even Remy, die had de fok nog net vol om achter de hele mannen om te draaien. Hier gaat een fok, stiert ik nog net strak. Drachten. Nee, die ben er. Daar hebben ze ik wat mooi materiaal. Ik ben ergens mee bezig, zie ik wel. Maar. Ja, onder die fok, zo het er. En dan ben je al in het kruisrak. Correct op tijd. Ja, zakken en geen hechtenzielen natuurlijk. Nee. Maar Ja. hij krijgt het net van elkaar. Ja, het materiaal dat krijgt, dat had een lijn. Opzienburg, hè? Ja, dat is gewoon. Jouwer had er een plakje onder die tugen. Ja. Dat had je het zo show. Ik bedoel, er is wat meer aan de hand zeker dan. Dit wordt het net echt. Er is waarschijnlijk een harp knapt. En er wordt een oording opzetten. Ik kan me net voorstellen dat je nou een fokwisseling in met dit waard. Nee, dat doe je net. Meestal
Dat komt net clear. Dus krijgen we zo zei het ook. Ik denk dat het gewoon een hartsluiting die stekengang is. En draaien. Ja. En dan had er hoop ik net de volle plakjes nog verspelen. Want hij hobbelt wel mooi wat terug. Maar ja, de hichte ben je kwijt, hè? Ja, zeker. Nou, het was wel mooi, het vierde plakje van de hele mannen weer. Ja, dan zie je weer goed te weren. Hoe ze erin omhobbelen. We hadden het al eerder zo, het is net de wien die de problemen jouwen. Nee. Want zo hut waait het nou, ik ben net. Een mooie, constante fjouwer. Maar binnen wegen die de omstandigheden moeilijk maakt. Ja, we krijgen wel een, wat dacht ik al, je zit er toch, ja, haast in de zin hoe het met die protesten uitkomt natuurlijk. Maar nou, ik denk dat Grauw had het, ja, die had ik een protest. Dus ja, het is alweer wat, maar dat Grauw in wezen dat winnen zo, of weet ik wat er maar aan de hand is, dan, ja, dan denk ik dat het hier hele goede dingen doet voor het kampioenschap. Daar moeten we misschien nog net aan denken, maar... Want laten we eens even zien, want iedereen had al een zak vol punten. Hè? Zeker. En dan hebben we door de uittrek. En iedere minnenwedstrijd die je er nou bij krijgt, die telt helemaal dubbel aan. Ja. Want Jereveen is eruit gegaan en die had al halve punten. Dus die krijgt er in één klap halve punten bij. Dat geldt ik voor jou het. Die had ontnauwd dat ik halve zijn minste wedstrijd. Grauw had zien, maar ja, die zielt Joert weer een hele goede wedstrijd. En Huzem, die hebben ik nog net zo. Die zit op een 6e plekje. Maar Huzem is, die zit nou ik achter in het veld. Ja. Ja, ik denk dat als het met Grauw zaak bloot en dat liep het er wel denk ik wat op, dan denk ik dat die Joert wel eens hele goede zaken aan kan. Ja. Vanuit een hele minne startpositie. Ja, dat hier is aan net betocht. Denk zij ik. hier het net betocht, maar ja. kwam het wel prachtig uit. Ja. Ja, ik klopt. hier het idee dat je oren gewoon te volle meters maken hier. En ja, de combinatie is gewoon denk ik dat er dan vol, de skippen beginnen zeer elkaar te kniepen. En dan gaat het ten koste van de gang. En zeker op die wegen, dan ligt het wel alweer heel heeg. Maar de snelheid is er net. Nou, en die beide skippen die winnen vrij. Hè? Dus dat is denk ik een gigantisch voordeel. En dat winnen de eerste 2 skippen op waar zijn. Die machine draaien dat ze bakboord op die tonnentak aan. Maar luisteren die jongens nog wel naar die Siets en Harmen? Want ik hier volgens mij bij die even een beetje een peteer van de morgen. Ja, en wat weer die advies van de morgen? Bakboord op het tonnentak. Bakboord op het tonneta. En wat doen ze nou? Ja. Ze komen de stuurboord op aan. Ze winnen net de enige in ieder geval. Maar goed, je kan zien wat er van komt. Hè. Dat, en hoe het dan ook maar de situatie is. Ja. En hoe het gebeurt. Maar het is wel, ja, het is wel jammer dat het dan zo gaat. En Wiels Lemmer daarachter bij Grauw. Hoe sta ik het? Die hier wat verder nog toch. En ja, we zullen het zo hobbelen vooral. Als je er krijgt. Ik denk dat het wat rustiger wordt. Hè. De kist, dat kan we hier ook wel zien. En zoals Lemmer ik wil die mut denk ik meer druk hè. Want dan, wat ik nog correct zei, ja, dat het wat minder begint te waaien. Dan is elk golfje voorbij. Dus dan begint te krijgen ze op een hobbel hinder, dan begint te hobbelen. Ja. En dat is Grauw is om de tredde hegste tonnen heen. En die had toch een heel mooi gatje slaan met de rest hier. Dus krijgen we dan weer een weerhelling van ter henne. Dan won we over omstandigheden dat hij gewoon Sanno en Utrecht kan. Maar Jaap Zwaga, die zielt stevig op een 2e plak. Keurig. En dan ben we benijd. Mooi het groepje wat dichter bij elkaar waar daar nog wat van profiteren kan. Ja, hij had, ik vind dat het knap stand had. Dus dat hij wel een heel groot gat maken in dit steekje van Grauw. En nou Sjurve Grauw ik, dan is die tonnen, dat zonglaasje, de vlagen lieken eruit te gaan bij Grauw. Dit hebben we deze week al eerder zien. Of wordt er even, nee, hij wordt even wat netjes, even wat corrigeerd. Orne Tjerkstra die knoopt het vlagje even wat strakker nog vast. En nou ben ik wel benijd wanneer we Schengen, wanneer het eerste scootje Utrecht gaat. Want het zo hard kennen, hè? Ja, zeker. Ja, dat, ik weet wel dat je een beetje op zekerheid varen wil en dat je tweede plakje hartstikke goed is. Maar dat gevoel heb ik altijd en dat is nou ik ben lang waar.
Dat is zo'n grauw schip. Ik bedoel, als je dan, ja, dan denk ik, oké, het tweede plakje is het tweede plakje. Ja. Maar dan, ik heb het idee dat Akkerum die Pieter ermee bezig Ja. is. Hè, maar dat is, Maar het is denk ik van Akkerum die houdt zijn positie nou nog. Ja. Het rent zelf wat uit. Dan is er nog geen noodzaak om aan te vallen dus. En dat zal Akkerum bijvoorbeeld, die wat verder achterop loopt. Jij er neigt wees om uit te reven dan. Ja. klopt. Dus ja, ik weet niet dat ze dat nou opreden, maar de man die op Ja, bak maar wordt het komen. liep het er al, want het tuig zit er echt net mooi bij Nee, hè, bij nee, Akkerum. Ik weet net wat er onderhand is, maar, Ze bent tot uitdreven. maar dan ben ze nou wel betiet, vind je net? Ja. Hele mannen, die gaat nog voor Akkerumdel. Oeh, en... Maar dat zat dichtbij elkaar. Het kan. Maar deze zitten, hier Nee, is nog, komt ik hier maar. is nog strijd. Hier zit alles nog bij elkaar. Ik weet niet wat er Maar verderop sure, gebeurt. ze hebben nog maar een broekreefje bij Akkerum. ja, Juist ja. wel? Ja, Ze binnen al Je Utrecht. gaat het ik net goed, zie je dat? Nee. Zie je bovenop elkaar. De Nee, Zuidwesthoek op Drachten. Zuidwesthoeken klap bovenop Drachten. Oh, en is daar eens keer. Ik weet niet hoeveel dat we je doorhouden, maar En ons is het koetsjes. Is het, Zullen ja, we zeggen? Ja, ja, nou, die de ken- opstekker, de verwaai. Nou nee, de opstekker zit nog vast, Ja, maar dit is de wetterstang. de wetterstang los Ja, bij maar de ja. Zuidwesthoeken. Maar dat kerst wel om terugzielen, toch? Jawel, maar ja, ik bedoel, het is wel bakbaar stuurboord. Ja. Hè, de meesten met Drachten. En er komt Oeh, nog, daar komt nog weer een aan. Hij laat nou wel op bakboord, maar dat is jouwer. Oh, wat weeg je die man een soort. Maar deze weer en jij bij de bopperste tonnen. Oh. Jouweren. Ja, ik te laat, denk ik. Want hij zit, ja. Ik denk dat wel, Jongen, huis hem erbovenop bij Jouweren. Jouweren je te let hoe stag. Wat een soort. Jongen. en is dan Jappie Visser de helderziende van jou het? Ik denk het, ja. Van dat hij Ja. hier gewoon net omooit was wel. Maar deze botspartij. En het is, jongens, het is toch helemaal net nedig. Ik bedoel, je wordt gewoon te volle wegen. Ja, maar dan moest er gewoon achter Dijl gaan. Dat is... Want ten En tweede- wederom, Rinus die had je voorrang en nou steekt er nog om die boei heen. Nee, dat gaat nergens over. Of dat gaat nergens over, dat weet ik niet. Maar ik bedoel, je weet de situatie natuurlijk niet. Sure. Nou gaat weer hoe die tonnen. Ja. En hij doet het dubbel fout. Dus dat is... ja. Doe maar. We zullen nog weinig gebaren. Nog, ja, toch. Ja. Hannes meter de hand omheen. Ja, Ja. En dan is het Jenne Wout die ervan profiteert als iedereen. Want die ondertussen laat hij toch wel op heel eind achter Ja, op iedereen. klopt. Hè? Want die is aardig zakken. Die is aardig zakken. Maar ja, zielen maar uit deze wedstrijd. Ja, en je dat- eindigt je nog op het podium ligt het Ja, wel. zo'n speeltje wordt het. Maar ik vind het wel wat apart. Want je kent toch wel... Als het nou heel extreem is het waar... Dan heb ik zoiets van oké, maar ja, dat... Je wordt gewoon te volle risico's Ja, na. dat vind ik wel. Dat, Ja. is, dat kun je elke keer nou wegzien. En dat, dus met jou en ik zou, dan ja, het is het hoor. Pieter hier het geloof dat dat gatje er weer. Pieter Meter van Akkerum. En, maar goed, dat het er net is, dan zit er toch achter Delmaten. Want dan wordt het hem net. We beginnen het reisje eens even bedel. En ik hoop dat ik alles nog goed onthouden heb wat bij wat scootje jet en welk waar. Want het is voor u het overzicht haast onmogelijk om bij te horen. Snits is net begonnen met deze wedstrijd. Leeuw het is eruit gegaan. Die hier ik een protestje in oor. Het Veens in Helmhout erachter waai. Die hier ik een protestje in een oor. Akkerum, die zielt gewoon nog terug. En die liek een protest in het begin kregen te hebben van Grauw. Maar dat ben we benijd nooit, daar weten we niks van. Wordt een had ik een protest en die waar hindert toch zowel het Veen als Ljouwert. Jennewoord is dan Joert degene die nog helemaal geen vlagje in het wand had. Wil ze nou bij de Jouwer, de Oeral thuis, ik de vlag in het wand sjuggen. Huzem. Die had geen protestvlagen leuk, maar ja, die waren er ik behoorlijk hinderlijk mij. Zuidwesthoeken, die voer bij de Jouwer op. Maar die kreeg geen romte van de Jouwer. Dus de Zuidwesthoeken, al hak de vlag aan het jongen, neem ik maar van aan. Dat die knalde gewoon bij Drachten achterop. Klopt. Ja, die maken zelf de fout. Ja. Dus Ja, Drachten die waren ongeveer. De hele mannen liet het ik ontnoot dat de enigste nog te wezen zonder reden vlagen. Lemmer liet het probleemloos ontnoot dat terug het wedstrijd varen. En dan ging ik haast van onder naar boven wat de stand is in het kampioenschap. Waar we in deze wedstrijd Joert op Starum.
Langwar is vrij van alles bleun en had een schienne race om het nou daar en loopt op een tweede plak. Bij Grauw wappert ik de reden vlagen en die schijnt dan een akker te wezen. Nou, ik hoop dat jou het bijhouden. Ja, moeilijk. Maar wij zullen zien, ik nog wat er van die vlagen oerbleut, maar wij zullen hier op het stuit met alveskoetjes bijstaren. Dan maar even een rustig momentje, Pieter. Even. Genieten van het mooie beeld van Jaap Zwaga die hier op de Trodderwegen klieft bestaren. Ja, het is dan wel even wat er jong om een uur of zo. Dat we dan ongeveer wel weten, denk ik, hoe de situatie erheen leidt. Dat, Grauwzeel, denk ik, het protest. Want ja, het zijn akkeren, oké. Dat zullen dan in de stadwest hebben, denk ik. Dat is dat zo kennen. Want daarvoor of daarna heb ik geen idee gewoon dat koer. Ze hebben een groot god, misschien twaan. Ja. Langwaar of Grauw en Langwaar. En dat krijg je natuurlijk ook. Je kan vrij zielen. Je kan je eigen slagen totaal helemaal bedenken. En dan diegenen die erachter zitten, die willen wel graag die slag. Misschien niet oude meisje, maar het is toch, ik krijg wat noordot. En dan maak je meestal, je maakt je gewoon meer meters om weer bij de orentonnen te komen. En dat is voor 3, 4 of 4 en 6 al heel wel prachtig. En daar profiteren die 1 en 2 profiteren daarvan. Maar die achterhoede had er niks van leerd. Want de eerste rak zeggen wel dat je marge nemen moesten. Ja, klopt. Ja. Het marge, je wordt maar net al te vaak broeken, maar dat is wel het verhaal. Wat is dit? Nou, ik weet het. Oh, dat wordt remmen. Ja, dat wordt even remmen. We willen net de betiet. Nou, die loert er dan maar snel uit. Er net tussen. De parachutes, ze willen er net tussen bij de tonnenronding. En dat is Jennewoords. Zuidwesthoek had ik al een protest. Ja. Nou, dat zal dan wel eens in Drachten, denk ik. Of vice versa, of heen en weer, of hoe je het ook maar nemen. Maar... Of ik zie jouweren dat zij daar toch hinderd waren. Ja, maar ja letter weer dan. Dat is, klopt. Nou, het is nog heel wat om uit te zien. De protestcommissie, als al je hing in Bleeuwen, die krijgt. En dat denk ik dat er wel in een oor bleeuwt. Die krijgt de drop, jong. De Zuidwesthoeken, mooi een stikkende wetterstang. Het is wel zonde natuurlijk, want de Zuidwesthoeken leiden natuurlijk wel heel mooi bij. Ik weet het, dan krijg ik misschien 4 of 6, maar in ieder geval, en dan zak je gewoon, op deze manier zak je er gewoon een beetje terug en dat is wel jammer. Hij nou weer de binnenste, dus dat het de blok het er nou nog. Hè. En de jouweren zielt ik terug. Ja, die had ik protest dus. Maar zou die geen protest hebben dan vice versa zien Huizem? Want volgens mij wie jouweren gewoon fout. Maar want die kan de stuurboord tussen. Die draaide te let. Ja toch? Ja. Daar kun je via het net zo volle oorzaak veroordelen, denk ik. Maar misschien is je wat verkeerd. Dat zou kennen. Ja, en dan ben wij nooit benijd van het verhaal van de skippers. Want ja, je bad natuurlijk van alles. En wij zitten hier makkelijk een beetje comfortabel in onze cabine te praten. Van ja, om de wien kan het makkelijk. Maar zij zitten op die scootjes. En als we zeggen wat de praktijk uitwijst, is het in een grote chaos, Joert. Ja, klopt. En ja, dan zullen de noemers 2 een mooi ziel waren. Maar ik ben benijd naar het verhaal van deze skippers hier achterin al hier. Ja. Nou, we de discussie maar net krijgen dat zo'n wedstrijd eruit maakt. Want ik denk dat dit met ziel, dat is niet oors. Het is... Ja, laten we eerlijk wezen. Het is gewoon als het op bakboord stuurboord. Ik bedoel, ze liep het net dat ze het skip net onder controle had, omdat ze vieren matten wat ik maar. Dan had ze gewoon te weinig ruimte. Dan glitst het er te volop aankomen dan. Het is gewoon, denk ik, meer het fanatisme om ik wil er graag om die tonnen heen. Maar ja, de rond het er net is, dan houdt het op natuurlijk. Dus ze zijn in feite net omschakeld. Mooi hun tactiek. Nooit dit wedstrijdwetter en deze omstandigheden. Nee, dat denk ik niet. Nee, het is toch, maar goed, ja. Het keest misschien nou, ik wil Sjennen werden om grauw, maar dan bij de start net. Maar goed, het is wel wat ik zei, het is wel een heel groot voordeel nou. En dat je die vrijheid hebt, dat je mooie eigen slagen nou maakt je kennen.
dan wordt uit het algemeen het gaat groter met de oren. Ja, want dat zie je nou ik wel wat daarachter. En dan heb je 3 schepen die op bakboord lezen, die toch het elkaar ontkniepen binnen Ja. om maar de heegste te wijzen. Nou, dat gaat ten koste van je snelheid, dat is het oors. Dat is Rinderlitters en schip met dit waar is gewoon het beste. En Grauw die keert er natuurlijk ook voor in die start om ik die romte te nemen. Hè. Ja. Ik net krap achter die Skippendel, maar gewoon mijn gang de hele romme slag te nemen. En daar hebben we een toerist in het wedstrijdwetter. Nou, dat schijnt ik iedere dag een keer voor te komen. Een zieljachtje wat er tussen terug hobbelt. En die wordt even professioneel aan de kant dirigeerd. Het is wel een prachtig mooi gezicht trouwens. Hè? Ja. Goed te skippen met nou toch in de Het is gewoon Puik Ziel toch. Ja, en laten we eens even zien naar de hele mannen. Die mooi dat liet zo snel als koetsje wat er zo wel zo is. Die horen je toch onder deze omstandigheden. Heel goed Mooi stand, hè? Ja. Heel goed stand. Ja, daar is het boordje. Die meesten denk ik even van wat gebeurt hier En al hier is ik Ian van de organisatie. Die vader daar. Oh, hier is er een boordje die hun begeleidt. Ja. Maar dit ligt het wel dicht. Hier komt ik nog een hele orenvloot aan. Dus Zo, ja, die wordt nou het wedstrijdwetter uit dirigeert. ik ben benieuwd hoe groot het gat nou is bij dat boei. Met Grauw en Langwaard. Dat hij nog verder voortdoen is. Grauw had een hele orenslag gegeven. Hè. Die is volle via de tros zetten. Nou, dan En krijgt Niels Langwaard de orenkant omgong is. het liep het toch. En een nog extremer de slag hebben we Lemmer en de hele mannen maken. Ja. Die maakt je een hele lange bakboordslag op die bovenste ton hoor. En dat is ook best wel moeilijk hè, om dan uit te peilen. Ja, verder van die boeien met die wegen om dan in te schatten dat is er voor de elke is. Binnen ik benijd hoe lang de wedstrijd is, want er is van de morgen ik om vregen. Want het is toch zware omstandigheden. Ze voelen juist dat terug maar die hudde wien. Want toch wel wat te lang worden. Dat ik wel wat jij er ken. En ik schat ik in dat we binnen nou een goed oren ontvaren. Dat na oren zielen het wel gebeurd werd zult. En dan krijg ik nog even een oproepje dat de track and trace of de responder van Akkerum uitvallen is. Dus die krijgen we net meer op het scherm goed. Kunnen we net meer volgen. En die kunnen we net meer volgen op track and trace. We hebben natuurlijk wel aardig wat camera's op het wetter. En ik liek de oproep van Steven van de Beles van het track and trace team. Als je hem vindt, graag even naar de startkottel brengen. Nou, er in het wetter vallen is hoe de droom blow, Ilke? Ja, hij bleef erin. Hij zit wettervast dicht inpakt. En wat is nou het verschil tussen Grauw en de Zwan? En dan hebben we toen de twee gebroeders van Jaap Zwager van Langwaar. Grauw gaat nou om de bopperste ton heen. Ja. Waar is Jaap Zwager? Dat is het scootje zonder transponder. Dat is Akkerum. Gotchi is toch nog wel aardig, hè? Ja. Maar ik vind het toch knap hoe het er stand houdt. Ja. Hij zag het in ieder geval net door het veld heen. En dat is al denk ik al heel noffelijk ik voor Jaap zelf. Dat net gebeurt. Ja, want dat had het al wel gewoon. Dat er dan gewoon ik wil knap uit de stadwijk kwam en dat je dan door het hele veld in een zakje. Omdat het gewoon net, de snelheid er gewoon net is. En dat zie je nou toch, dat deze keer net zo is. En dat is toch wel een heel goed gevoel denk ik bij Jaap. Ja. Dan liep het ik dat Akkerum toch een hele opmars weer maken had, hè? Ja, ik weet niet wat er aan is. Nou, bakboord natuurlijk
Wij komt, Lemmer is er nog en de hele mannen. Tje, dat is Lemmer al. Ja. Op bakboord natuurlijk. Nou. Hier komt een hele vloot aan. Ja, Het verschil tussen Grauw en Langwar is oproen naar 150 meter. In je minuut 50. Dus dat is al een aardig stukje. Ja. Ik zie ze tussen 256 meter. En in je minuut 15 is de tijd. Dus als er daar niks raars bad, liep het dat deze wel een aardig katje hebben. Maar Lemmer laai ik al op een treden. En die komt toch wat dichter in de buurt bij Langwaar, liep het. Ik word vrij van de rest. Die doet ik nog goed mee, dus dat Ja. die zit ook op een sterkte plakje of zo. Lemmer zit op een zandenplakje. Maar had nog wel wat ontsluiting bij dat groepje. Want Ternooy is Drachten, die had in totaal 30 punten. En Lemmer had nou 22 punten. Ja. En had ik nog net een hele... Die is nog net in de dubbele cijfers, maar zijn slechtste wedstrijd. Oké. Oh, ik vind het knapje van de hele man dat hij het zo volhoudt met zijn vierde plakje. Dat hartstikke knap. Ja. Er komt nou toch wat tekening in het verhaal. Hè? Dat ze net al hier tackelen liep. Tenminste de eerste 5. Ik weet niet wat er nou op bakboord naar bij komt. Maar dat er toch een beetje rond ertussen komt. Ah, de blauwe nou toch nog wel, zeg ik wel, of het moet wel wat verloren wijzen. En de blauwe toch nog wel knappe vlagen. Blauwe erin. Maar dit is ik Akkerum en waar wij van zeggen dat hij ook al aardig wat tuig steen hier. Hè? Maar Akkerum had hem ik nog wel een beetje oerziel, dacht ik. Dat zo show. Want net de tonnen daar. Ja, die kennen er allemaal een knikje omheen en dan je gauw het scheveren. Ja, klopt. Ik Creëert ken in ieder geval stuurboord voor dit scootjedel. er ik wat rond ervoor, denk ik. En dat is de Zuidwesthoek. Zonde. En om het oerzicht maar weer eens even wat in kaart te brengen, nemen we de nummers 1 tot en met zo'n maar even op. En dat is op de eerste plak Grauw, 2 Langwaar, 3 Lemmer, 4 Helemannen, 5 Drachten, 6 Akkerum. En dan tot de transponder, of de tiet het in elk geval wel. Dan krijg je nog wel een beeld. En op het zandenplakje, de Zuidwesthoek, Auke de Groot. Ja, dat woord komt er ik net bij, hè? Nee, bloot te zitten. Dan weet ik net wat jouwer doet nou, maar... Ja, maar wat zijn. Oeh. Dat wordt een feitje. Ik koos stuurboord, hè? Ja, klopt. Ja. Ja. Ja, dit ken ik net dus. Ik gewoon weer net. Nee, Ik ken gewoon al je net. Ze doen dingen die net kennen. dat gaat mal. Ja. Ja. Dat is toch denk ik van, nou, ik rijd het wel op. En dat gebeurt dan toch net. En dat is... Ja, moeilijk. never a dull moment, zeggen ze dan in Amerika. En dat is hier, je hoort ik kan gaan. En Huzum, ja, die pakt er ik niks van. Nee, is Joet er helemaal net bij. Nee, klopt. Dat, Dan staan er toch onder deze omstandigheden op Grauw nooit orenscootjes op. Die goed met deze omstandigheden omgingen kennen. En dan hebben we het vooral om de hele mannen. En Langwaar, ja. die nog net zo volle Charlotten had. Langwaar Steve onderaan in het klassement. En nou op een tweede plak. Nou, dat is mooi voor de man. Hè? Dan heeft toch een beetje het gevoel dat het toch wel wil. Hè? Dat is, want anders, ja, dat zei ik, dat hek ik al zijn. Had je ook de troszaakje, dan is het een overhaal. Maar ze houden gewoon goed stand. Ja. En dat heeft toch met snelheid te maken. Want anders dan beleur je dat net. En hij heeft misschien vanmorgen wel een hele goede keuze dingen om net voor het gewicht te kiezen. Maar om wat lietser doek of lietser getuigd steeds maar erop te zetten.
Nou, en dat pakt denk ik wel heel mooi uit. Want dit is een nijgrutzeil, hier ik begrepen. Ja, hè, van. dat klopt. Ja, Het is ja. een nijgrutzeil en een fok van grauw. En dan gaat wat zou je nog even loeven. Ja. Dit is, Ja. het is reglementair, niks, dat is alles mooi, maar shit je daar met deze omstandigheden Ja, met mee op. Of zou je het wel... Ja, ze loeven wel, maar... Ja, of het kan ik wezen dat wat zijn de fout erkent en jij naar wat er even tussen lid. Nou, dat zou kennen, ja. Want oors wie wat zijn al volle jaar de val natuurlijk. Ja, klopt. Maar ja, goed, wat er hier dat ken dan ik weer net. En dat is... Als je nou keert heen, wat we nou correct zijn, omdat je zo heen ging, dan kun ik wel zien dat... dan wordt het nog gevaarlijk ik, dat het spul steenblowen kan. En dat is... en je wint er... Nou ja, je wint er niks mee, want de meeste net volgen. Dus, Maar die loert met dit verhaal, want dat is... Zo'n loert is nou een boom met een omtrek van een diameter van 15 centimeter, denk ik ongeveer. ja, Of net, zult ongeveer wijzen, denk ik, ja. maar dat is ik best nog wel een gevaarlijk ding met dit waren net. Ja, tenminste van een week ik al... hoe het gebeurd is, weet ik niet, maar... ik heb het Veen ik al in boord rekken, zeg maar, in lang waar. Ja. Het is toch wel heel verschillend, zeg ik wel, hoe de windsterkte is. Want dat krijg je een Sjors nou Lemmer, die is dit denk ik. Dan heeft hij totaal geen, wel een koeltje noem je dat haast, maar tot aan de berg houden. Nee. Ze lezen mooi rucht op. Ja, klopt. Maar zo'n boom kan ik helemaal op een spotten. Ja, Hè? Als ja, de wind ja. krijgt van de andere kant al komt. En dan is het toch even voortwerzen voor bemanningen. Dat maakt mooi een bepaalde techniek. Dat je dat er in een hupje in krijgt. En als je even een paar seconden te let binnen. Dan spot dat ding je om de eren. Grauw voor het vuurtoerke van Starum. Het stuurboordlucht. Ulbe Willems, Jaap Zwager, ja, daar ben de Safvolle, maar Jaap Zwager van Langwar kiest dezelfde slag. Zet zelfs nog even wat verder terug. Maar besluit nou ik om binnen onze camerabeelden te blijven. Heel belangrijk. Nou ja, dat er dat doet natuurlijk, dat is ik om vrije wind te houden. He, dat je gaat net achter het douwen, eronder draaien of erachter. Dan hou ik marge, want dan hou je in ieder geval vrije wind en dat is wel heel belangrijk. Wil wij nou trok rijden dat het er nog in een rondje zield wordt en dat er dan een finish in komt te lezen bij Boei Fjouwer. Dan hebben we in die een kwartere wedstrijd. We gaan nou een dik oeren zield of een oeren zield. En we krijgen ik nog even terug dat de tijd van Akkerum ongeveer een beetje een skatte tijd is. Nou, dan is dat toch wat ik zei. Van, hoe kan het nou? De transponder die is op boord, maar we krijgen nog wel tijden terug. Maar dat is een skatte tijd, terwijl de oorentijden op de trek en trace exact binnen. Ja, dan mocht er niks raars gebeuren. En de aarsomstandigheden vertellen dat de wien alleen maar een beetje aanneemt. Dus kunnen we net vanuit gaan, dan is het toch Grauw die weer een daaioverwinning erbij pakt. Ja, klopt. En hij heeft nog steeds het vlagje erin. Dat zal mij benijden wat dat is. Nou, dan wie Grauw hier voor wie er hier ik eerst. Dan, en een licht beetje denk ik haast dezelfde waarsomstandigheden als nou. Dus dat skipje dat doet het goed. Ja. Het juiste trouwens ik wel. Het is, Het eigen ontspannen al hier aan dek, hè? hij heeft hem in balans. Hè? Ja. En dat is mooi. Ja. Een liedslagje in die boppen Oké. om deze tonnen nog te ronden. Nou, dan kent wijze dat zolang waar we aardig heger in dat rakje steeds maar boven Grauw, dat die hem dan wel, als het goed is, dat die hem dan misschien wel rennen kan. Zie, dat, Ja. Nou ja, dat Het scheelt net nee, vol, nee. maar Het zal net zal lukken, ik wat denk ik. vertekenen. Ja, Ja. het vertekent wat denk ik, ja, klopt. Want ik Grauw maakt nog wel een aardig stukje terug. Wil ze op de achtergrond de trompsjuggen, de Omroep Friesland en Max Gastenboord. Die tagsjucht hier hoe Grauw om de bopperste tonnen heen draait. Die toch maar een liedslagje, hè?
En dan zoek Grauw zijn tweede dagoverwinning voor dit kampioenschap bij Tekenie kennen. En deelt er dan ik een behoorlijke tik moeite aan zijn concurrenten. Tjö, ze oerzielen allemaal hier wat. Ja, klopt. Hè? Ah, dus ik verstandelijk natuurlijk. En je moet dat wel inbouwen. Nou, ik al lees je eerst. Dat, ja. En mooi oerzielen, zeggen we, dan lezen ze een paar meters meer aan om die boei. En dat ze net heel scherp op die tonnen aankomen. Maar dat is al je veiligheidsmarges in calculeren. Om er net op het laatst een heel raar slagje match te maken. Nee, het valt me toch dat hij natuurlijk het mooi gaat. Maar het gaat net raar. Op het terrein, toen waren ik eerst, maar toen was er een heel groot gat tussen de eerste en de tweede. Ja. Ik weet niet kreeg hoeveel minuten, maar ik meen er wel haast 6 of zo. Ik weet niet hoe dat wie. Nou, dat redt er nou net op. Het wie meer dan een kilometer om het in meters uit te drukken. Ja, dus, dat is een heel eind. En dat, maar goed, hij had nou ook een mooi gatje. Maar het klopt helemaal wat zo is. Dus, ik krijg lang waar al trojoen dat hij om de tonnen heen is. Maar dat ken nog net, want op een beeld zien we dat hij er nog wezen omheen had. Maar ja, het gat is ja, behoorlijk. Ja, aanzienlijk, ja. Ja. Het is toch wel weer wat groter worden, denk ik. Als ik het zo zie. En ik lemmer daarachter. Band nog een slagje omheen. Dat gat is ik ongeveer hetzelfde. Ja. Hoeveel meter hier is het lijst zo straks? Ja, maar ik kreeg het nou al. Ja, nee, hij pakt hem nou weer even op nij op. Dus ik krijg hem zat terug. Grauw. Onderwijs. Waarschijnlijk in het laatste cruiserak. Nou, het laatste cruiserak naar de finish. Alleen maar dat je wat ik wel goede zaken, denk ik. Dat betreed wordt. Maar daarachter jouwt ik net op. Nee. Want daar moet ik nog ergens de hele mannen tussen zitten. Ja, waar is die bedaren? Want die zitten hier dicht bij me kooi, hè? Daar komt de hele mannen. Ja, die zeggen we daar. En dan moet straks Lemmer daar voor Delgeer op bakboord. Maar drachten zit er ik duim bij, hè? De twee drachtste scootjes joert mooi elkaar in de street. Daaronder zit dan weer Akrum. Nou, ik denk maar dat, die moet nog een slagje omheen. Ik denk dat drachten. Zou die nou op een hele mannen watje matten? Dat denk ik al, ja. Dat denk ik. Met de shirt zal twijfelen. Ja, klopt. Ze willen wel Ze willen wel geld. Nou, en de hele mannen neemt wel heel soort marge, lijkt het. Ja, drachten moest wachten op de hele mannen. De beide drachtse scootjes. Alweer schoonspringen. Geen mooi synchroon. Oerstag. Ja, goed. Dan is de hele mannen is 4, denk ik. En drachten 5. Ja. Even. Dan is Lemmer. Had er een mooi gatje slaan tussen die oren. En Sjuggers. Het lijkt het wel dat Akram helemaal geen druk meer in zeil had. Dat, de wind die dat zeggen ze. Zwak het aan. Nou, dat zei de waarman van morgen, hè. Hessel, die beste man, die is de vervanger van Piet. En ja, Piet Paulusma. En ja, hij kreeg toch wel even een beetje een sneuwe opmerking, vond ik. Van hier van de skippers. En dat het daar ook nooit goed hier. Maar ik denk dat er het nou wel heel goed bedijn heeft. Want die man zei vanmorgen al, de buig iets zal eruit gaan. En dan in het begin om 12 uur zou er dan al 5 vlakjes van size zitten. En staren gewoon wij. Zou er wat deel bij zitten, de wien. Nou, en ik denk dat dat goed komt. Dat ik denk dat we hem wel gelijk aan moeten. Nou, bij mij toch dat alles het werd. Nee, ik doe hier net meer naar de uitslagen te de transponder. Want het is jouw vreemde tijden terug. Want de Langwar is er tussen uitvallen.
En die zielt nevens onze beelden toch gewoon op een tweede plak. Dus we zorgen maar even naar de camerabeelden en die zijn prachtig. Had Zuidwest ook het ik bij Karapje daar bij die tonnen. Hij redt het op denk ik, maar ik denk dat de geek het werk wel had. Had het dan... Ja, en daar zorgen we het volgende scootje wat in de probleem komt. Maar hij lost het goed op. Maar ja, dat ken ik wat jij er al eerder. Ja, want ja. met deze weer en daarachterdel. Daar kom ik bij Scouten op bakbord Oh, aan. hè. bakbord aan. Oh, wat zijn. Ze krijgt er een hoorn hindert. Ja, Nou, dit ken. dit ken. Ja. Ja. Maar het is wel gevaarlijk hè. Zo grauw naar mij zijn laatste cruiserak aan de gang geweest. Ik denk het al haast. We hebben nog geen vlagen schoen. Ik ken ik weer dat er nog een in je volledig cruiserak in zit. Ja. En we beginnen maar eens even de vlagen tellen. Wat al hier in hinget. Wat zijn er nou bij denk ik? Wat zijn hing het te vlagen? Bij de Zuidwest, hoe ging het te vlagen? Bij de Jouwer hing het te vlagen. Bij Grauw hing het te vlagen. Nou, dat voor eerst degene die ik telt, hè? Jereveen. Jereveen, hier ik een vlagen, Ljouwert, hier ik een vlagen, maar die ben, ja, die kan natuurlijk nog steeds protesteren, maar die ben wel uit de wedstrijd. En dat geldt ik voor de Snitserpan, die had geen vlagen. Het is het gewoon net starten voor de meesten die letter inschakelen binnen. Ja, het werd wel een hele tour met gemiddelden en Ja. maar averijen eruit en nou, dat soort toestanden. Dus Hing het erbij wat? Zou je nog een vlagen? Ja, is er een regel voor in welk wand die mat er? Bij de IFK's is er dus altijd het stuurboordwand. volgens mij ik. Bij Jesjuk ze willen ze in beide wanden hingen. Op welke kant van het schip? Kiet idee dat wat zijn hem ik aan de stuurboordskant hier, maar kent mis hè dat. Nou, en die hier ik alle ruchten om te protesteren. Ja, maar ja, wat je dan zelf op ze straks ik weer door, dat, Ja. het zal misschien wel minder erg wezen, maar dat ken ik net. Dat is, ja, dat. Zult mij benijden, die gaan dan wel in je cruiserak en dan nog een. Ja, nog Van hier de in Wiesrak. onderen denk ik. En dan is het een lietse kwarte in de Wiense finish. Zo dicht mogelijk bij het publiek. Hier op het dik bij Starum. De kitesurfers, die heb ik een mooie dag. Want wie genoeg, maar vooral wegen. Wegen. Dat wie de probleemmakers joet. Het is mooi voor Staveren dat er iemand wel shield wordt. En dan. Ik denk dat wij Joet als omroep of radio net er rond tak komen om het totaalklassement op te maken of een uitslag. Want dit zult toch 4 in de joen of 4 in de joen. Nou, Het kan misschien wel wezen dat het man niet de Moon pas bekend is. dat ze hele snijneden gaan om dit al hier te bepraten. bepraten. Teken. Ja, dat de man die echt uitsluitsel is van hoe het gong is, Joet. Het zou best eens kennen. Maar het is grauw te jaren maar lang waar die er een heel lijn uitlezen. En dan achterna zit een trollemmer en die had ik weer een mooi gat op de hele mannen. En de hele mannen en drachten, die binnen daar nog mooi met elkaar in gevecht. Daar zit nog van alles in. Zo ben ik let mee onder helling, hè. Ja, dat wordt nog wel een beetje een leuke strijd, dacht ik. En Pieter is er nog bij. Die is al een lietsbietje erachter, maar om 4, 5 en 6. En daarachter denk ik nog wel, ja, het vertekent wat denk ik. Zuidwesthoek zit wat linnig. Beetje op zijn zonde plekje, dacht ik. De startkater die leidt, of de finishkater die leidt de plak denk ik. Er leidt al een tons uit. Ik zie nog geen vlagen, dat ken ik nog net. Dat moet je even wachten totdat je bij de laatste boei bent voordat je weer onder de wien op gaat. Valt me wel altijd op dat ze dat vlak voor die boei doen, hè, die vlagen erin. Daar is Ja. geen regel voor. Dat Nee. moet je het hele Ja, cruiserak. klopt.
Nou snap ik wel dat ze let mogelijk om net verwarring bij de orenskoetsjes te brengen. Maar voor zijn skipper is het toch wel fijner om te weten op het stuit dat je langs die kotter vaart, dat je al witte dat de finish erin, dat je wat meer zicht erop gaat. Want je bent dan wel wat verder van de kotter al. Hè, maar deze roezige omstandigheden is het moeilijk om alles te controleren. Want ja, de omstandigheden binnen het regen, blijkbaar. Sjoen het aantal protesten, onvaringen en skiën. Ja, je je kan er elke keer dan daarop weer omkomen. Maar je hebt toch dingen, jongen, dat je denkt van, nou ja, wat dat nou? Hè? Maar dat op deze manier, dat hoeft toch, dat moet je toch oors oplossen, dacht ik. Hè? Maar ik leer het fanatisme om heel graag vooruit te borgen. Is toch soms, en uit geluk hè, dan ken het, maar op die wegen en je hebt het skip op een hele andere manier, moet je er het in bedwang houden dan op normaal wetter. Het is heel oors. En dan moet je toch een beetje minder risico nemen, denk ik, om bepaalde dingen die op bepaalde momenten die dan wel kennen, dat je dat nou net doet. Hè. Dat je gewoon voor, dat je erachter del gaat en dat je wat zekerheid inbouwen. Ja, het is net verkeerd om dat verhaal nog eens te vertellen voor de meesten die later eens keer geloof is. Want dat is wel een beetje het thema van deze dag natuurlijk. Zeker, ja. Ja, dan wordt ik om de tonnen. En dan zorgen we dat achter Grauwlang waren Lemmer, de hele mannen en drachten om een vierde en vijfde plakje strijden. Akkerum, ja, toch, ik wil wel netjes, hè. Zo is de plakje. Ja, hij is nog net minder dan zo is West, hè. Dat, maar we nog even nou wat er aan gebeurt, dat het vlagje erin bloot. We denken tenminste dat het van Grauw komt, hè, dat vlagje van Akkerum. En het team erin houdt, als het om het kampioenschap gaat, dan kun je wel eerste worden. Ja. Maar dan moet je toch naar de protestcommissie om je gelijk te herinneren. Hè. Maar we moeten even zien dat er aansten, hij gaat nou rij. En dan zien dat het vlagje er nog in hangt. Of dat het eruit is. Nee, het hangt het nog. Nee, ik denk het wel. Het is altijd als je verder in het kampioenschap opschouwen, wordt het wat dan anders. Dan is er al wat te vaak, maar de haan hoe het herstrutsen soms. En dan wordt de concurrent wel eens even belangrijker. Ja, en natuurlijk, fout is fout. Ja, en protest is protest. En daarom weer er misschien ik wel van op zelf dat er heel zuterig uit die stad wij kwam. Had je daar toch een oor, net je plakje creëren kennen omdat er fout zit. Ja goed, dat pakt dan deze keer dat het zo wijs, hoe pakt dat heel goed uit. Maar we zijn er nog net. En ik kan me ook voorstellen dat je zorgt dat je concurrent weer een protestje heeft, verder achterin zitten en je hebt voor de rest een hele mooie Dodge Shield. Dan heb ik wel eens iets van, nou ga ik daar geen zin om. Nee, of werkt het zo net bij die? Ja, nou, dat is misschien wel zo. Maar goed, als het fout is het fout. En dat is wat Elke zei, dat was toch zei. Het is gewoon natuurlijk zo, je komt verder in de competitie. En ja, het gaat toch aan het eind van die 14 dagen, dan gaat het toch maar om één plakje. En dat is toch wel om kampioen te worden. Hè? Dat het daar al een paar keer mij maken. Maar ja, nog een keer mij maatje, dat is ik net zo erg, denk ik. Dus en daar werkt het er hier wel een beetje, jongen. We zullen hier vooruitspruten voor het Omroep Friesland boordje deel met Geld en Geert. En die zullen hier ook wel wat wie het onboord komen. Maar Grauw bouwt zijn voorsprong uit. Die had je geen enkele moeilijkheden met de omstandigheden. Nee, dat hoorde ik net aan. Nee, dat is... Als wie het alleen nog even nu te start was. Ja, om voor te komen. Ja. Nou, dat heeft wel redelijk goed gepakt. Wat ik kreeg zei. Dus, dat kun je stellen. Ja. Hij is denk ik hard voor zijn vier om te draaien. En dan het laatste is van een wiese rak. En dan op naar de finish, denk ik. Nou, dat gaat er. Grauw gaat oestag en draait om de heegste tonnen heen. De halve boei die die het passeert. Dan lezen er geen halve boeien in, maar er lezen 4 tonnen in het zanglijst dat we het zielen.
En hij is al een keer om een tonne heen eruit. Oh, hij moet nog een eindje. Hij had hem in zicht. Ja, Jaap Zwaarhuis, hij zal hem net voorbij gaan, maar hij houdt toch mooi dat tweede plakje vast. Hè? De kot liep het ongeveer even groot te wezen. Ik denk dat er die wordt gewoon eens heel blij binnen. Ja. Maar dat tweede plakje. Nou, wie het een kortstondig virus wat er even heerst had, Ja, Juster. ja. Want hij liep het er Joert geen les van te hebben. Het verhaal van Juster, hij staakte de wedstrijd omdat er wat minder paleer wie en de rest van de bemanning. Ik wou dat er wat een virus wie, maar dat gaan ze overwonnen. Niels Grauwier om de tonne heen draait. En dan kun je het al zien, hè, hoe bot dat veld. Je kan de ene dag is eerst worden en de andere dag kan je het ziende worden. En als je ertussen zit, dan moet je machine dat je er weer tussen wij komen. En dat lukt je dan ik net samen. Er zijn een paar schepen die toch wel, vind ik toch wel opvallen in de zin van dat ze misschien eens wat beter starten zoen. Dat ze dan ik er wel voorin blijven. En een daarvan is Drachten, denk ik, heel duidelijk. Want die heeft dat Joert denk ik wel weer zien litten. En, want ja, hij kan vijfde worden, hij kan zesde worden. Maar die houdt ik goed constant zijn plakje vast. Alleen maar het nog in een wedstrijd. Dus met zijn tweede plakje doet die Joert ik weer heel goed mee. Ja. Dus ja, de spanning is er nog net uit. Maar ja, Krauw doet Joert wel goede zaken. Nou, ik vind het. De juryboot op een vraaggroen. Grauw. Onderwijs. Nee, het strand van Staren. Nou wilde hem net op het strand rijden natuurlijk, maar daar luidt een tonne en die zal hij nog een keer ondermatten. En dan is het goed oorlog over de ziel en liep het er ik een duidelijke aantekening in de wedstrijd. En dan had het ik geen zin om nog volle verder de skippers op de proef te stellen. En is er toch een, ja, qua omstandigheden een eerlijke wedstrijd zielt. Drachten. Ziet ze correct vlak achter de hele mannen. En zo de hele mannen staan houden gaan. Ja, dit lijkt het een situatie, maar dat is het net, want Langwaard die is al onderwijs. Die is al om de tonnen heen. Ja, dat verschil dat is gewoon eens toch wel een beetje hetzelfde bleu tussen Grauw en Langwaard. En dan doet Jaap Zwager het keurig. Die zakt het net achteruit. Die houdt keurig zijn tweede plak vast. En dat geldt ik voor Lemmer, die nou een stredder om de bovenste tonnen heen komt. Reddingbrigade, ik paraat. Drachten en de hele mannen. De hele mannen had hem ik alweer aardig gezield. Ja, wil toch hier iedereen, alle reddingsbootjes moeite houden om de normale zielers van dit wedstrijdwetter, de toeristen en de pleziervaart eruit te houden. En dan zullen we de tonnen daarachter al lezen. En in die tussentijd moet haast het zijn komen op de kotter. Want die vlagen moet hing je voordat zij het kruisrak ingaan. En hij zei het al jongen, want zij sjuggen net achterom. De hele mannen, ik om de tonnen heen. Wat mooi het zinlagbeelden. Het lijkt het wel dat we de nacht al inzielen, maar dat is de zin die het werk doet.
deze mensen hebben we al 2 dagen achter de reg bij de Grutskoort. Ja, boe. Ja, dan kan je nog bij de skipper wijzen. 100 tot 120 kanten meter. Wat binnen de meeste Ja, Grutshalen. ja. Daar ongeveer tussen, hè. Perskoetsie verschil natuurlijk. Hoe grutter je skip, hoe meer tuig je zetten maaien. En daar is een formule voor. Maar die formule geef ik me net onhaar wat. Daar is lang net altijd iedereen het nog oranje, maar daar broeken ze de winters voor. Ja. Dus even het winter nog wel eens even over hoe praten we het af. Ja, we hebben de awkward vlagen, hing het erin. De witte vlagen, mooi blauw blok. We zoeken wat moeilijk op de chinbeeld, chinluchtbeelden, maar die hing het erin. Dus het is nou grauw en die onderwijs is voor zijn tweede titel. Ja, die eerder haast denk ik, dan net. Of ja, ze moeten nog een slagje doen. Ja. Er zit nog een slagje. Nou, het is een heel iets. Daar zit nog wel wat in hier. Voor een heel iets kruisrakje. Nooit de startkotter daar. Die nou dus de finishkotter wordt. Grauw. Op de kont, jongen. Mooie overwinning. Prachtige overwinning van oude streek, van oude metal om een kop. Mooi een Niks. minne start kwam hij helemaal stuurboord achter alle scootjesdel. Ik zie dat de protestvlaggen eruit is. Oké, mooi. Dan hellen we die eruit. We moeten maar even noteren. Hier toch al een beetje wat we voorspeld hebben. Ja. En daar is de oerwinning van Grauw. De man binnen Bleed. Prachtige wedstrijd, Sieltje. Onbedriegen, nooit in de problemen, nooit in de situaties. De oren ze hebben wel een situatie. Ze hebben mooi de reden vlagen in het wand Sielt. Maar die is er nou uit. Zij kan gewoon lekker onder het bier. Ze hoeven net naar het zwitkamer, de protestkamer hier wel neemt wordt. Of pallen plakken. Grauw in. Nou, en een prachtige mooie tweede plakje van Langwaar. Helemaal top. Ik constant zieltje. Ik nooit in de problemen was volgens mij van de eerste tonnen. Nou, en dit, ja. En dan kun je toch zien laten dat ze toch hun stand horen kennen. En dat is heel mooi voor de jongens. Ja, want op een gegeven moment begint er mentaal natuurlijk altijd wel wat te knaren. Klopt. Dan zit het alle iets in en dan komt iemand het horen erbij. Dan wordt het dan net zo goed. Dan ben je nog ziek. Maar dan, op het midden van deze wedstrijdreeks hier op Starum, zet ik Langwaar, maar Jaap Zwagen een hele mooie prestatie deljaar. Ja, dat is mooi van. Nou, matte er nou ik als te wezen. Stekt hem zoeken nog even op door de lijn, liep het wel. Nou, ik denk dat de tweede plak ik wel bekend is. Maar we zullen even zien naar de bleedskip. Jeroen, ja. Hier ziet wat frustratie. Het komt er nou even uit en dat mooi ik. Ja, je wees je maar bleed, mooie bemanning. Heerlijk zielt. Jaap Zwagen, 2 gebroeders Langwaar op nummer 2. Hij had het al achter zich voor zijn namen staan daar. 2 gebroeders. En dan komt der Lemmer rond en die moeten we net vergeten. Ik net in het kampioenschap. Die had nou 22 punten in totaal en die krijgt er 3 bij. Maar de binderjoert die er nog volle meer bij krijgen. Die scoot dus een mooi handje op. Lemmer zielt hier op Starum naar een tweede plakje. nou, helemaal keurig. Hè? Ik kan niks meer zeggen. Constante zieler. Ja, het bloot. Ja, we er even wat al over hebben. Het bloot jammer voor de ouderen dat ze bij de eerste tonnen natuurlijk te min de romte zochten. Ik bedoel, dan krijg je toch misschien een hele hoge wedstrijd. Ja. Die kamer wel te wat om, normaliter. En dan hebben we bij de... Ja, ik derde hand omheen. We moeten wat beter zien. Ja. Maar, en we zullen in elk geval de reek van de scutter voorbij komen. Dat
hebben het goed jongen. Lemmer als strijder tot de finish. En bij de eerste treien zullen we geen vlaggen meer hingen. En dan hebben we het over een protestvlaggen. Hele mannen. Daar zullen we geen protestvlaggen. We hebben het al eerder zijn. Liet Smelskoetje trotseert je toch de wegen van het Iselmar. En komt keurig als vierde over de lijn heen. Ja, de eerste twee die ben er misschien wat uit. En maar als je hoe nou als dit veld weer achter elkaar aankomt. In zo'n iets beetje tijdsverschil. Misschien ik weer een minuut of zo'n 8. Dan, dat zal dan denk ik wel haast de situatie werden. Dat is toch wel dat het spul heel tegen bij elkaar leidt. Ja. Trachten. Jeroen Pietersma leek er in eerste instantie ik net zo goed bij te zitten. Maar hier juster ik een onvallende mentaliteit en dat pakte ik goed uit. En die zielt keurig naar een 5e plak. Daar ging ik de handen omheen. Ja, goed. Pak ik de top 5 nog maar even. Daar heb ik de Reek die het bevestigt terug beeld heen. Nummer 1 Grauw, nummer 12 Langwaar, 3 Lemmer, 4 Helemannen, 5 Drachten. Ja, er zit dan een gotje tussen. Hè? Daar komt Akkermoen. Die heeft de orenkoers volgen. Die is denk ik voor vandaag om het dan even omheen geweest. Ja, en Jenne Woord. Ontjoert de koprenner in Ja. het klassement. Maar dat zal er net blijven. Want hij had juist er al 14 punten op Roen. Die wordt weer zo denk ik. En Joertson. En dan is het de regerend kampioen Grauw. Die een heel eind opscoren zal. En voor eerst het eerste plak pakken zal. Ja, die maakt het een klapper. Akkerum. Ik hoor de streek. Jenne Woord komt dan weer achter Akkermoen op een zondeplakje. Nou, we hebben tot nu dan nog geen vlagjes weer jongen. Dat. Nee, ja, het is nou ook moeilijk te zien. Ja. Zuidwest ook een vlagje. Het is nog. Nee, dat is het blok, denk ik. De wappert valt maar nog wel wat. Maar. Nou, net zo, ja, nee, net zo vol meer ook. Nee, ik daar bij de Zuidwesthoeken binnen Vlagen eruit. Dat is toch wel bijzonder dat je skiën gaat Ja. en gewoon de stangen brutsen. Of je moet, ja, daar wappert nog Ja. een vlag. Dat is Dat moet dan Jouweren. Jouweren wezen. Ja. Wat doet Jouweren met watje om dat schip wat boven hem is om te draaien. Zou er dan nog wel draaien kennen om het startschip? Het is in beelden die vertekenen die natuurlijk wel wat. Klopt. Maar wat zijn, die draait nou en Akkerum gaat mooi. Ik denk het net. Oeh jongens. Ja, dat is heel rond te wijzen hier. Dat is, maar wat zijn, dwingt Jouweren heel eind terug te zielen. Ja, komt goed. Jouweren zeggen we wel een vlagje. En wat zijn, dat denk ik. Want, of nee, nou dat zou wel heel raar zijn. Ja, die had toch een heel soort les van een heel soort scootjes aan. In het begin zeker, ja. De, Ja, daar wappert, dat is de Jouwer denk ik nog, of net? Ja, Of wie dit? dat Ja, is Jouwer. die wapperen nog. nou, ik zag niks meer. Nee. Bij wat zijn. Nee. Ach, Ja, daar zijn natuurlijk de skippen wedderlessen, ha, die ben er ook uitgegaan. hè? ja, dat klopt. Dat Dus klopt. die hebben een Ja. protestnaam. En Nee. dan winnen we bleun bij nummer 7 Jenne Woord die over de lijn kwam. Zuidwesthoek als 8e. Njoggen wat zijn. 10e Jouwer. En dan met heel dal achterom Huzem komen. En dat is nummer 11. Want meer scootjes hebben we het net. Snits is net starten. Het Veen is er mooi een Brutsen helm houdt uitgegaan. En Ljouwert besluit zelf na een protestsituatie om maar de wal op te zieken. Maar beide ik mooi een protest vlagen toen ze de street verlieten.
En Juster heeft ze heel knap stand houden, Huzum. En dan wil je tweede. En nou ben je laatst. Ja. Nou ben je maar al wat skippen moer, maar Maar ieder skipper zal Joert zijn eigen verhaal hebben. zeker weten. En die verhalen... Ja, en daar zullen we ik nog een vlaggen, hè? Ja, Ik, dat Huzum, kennen we een vlagje noteren. Dat zal wat in de oude wijze dan. Hè? Dat zal haast wel. Maar dan krijgen we nog, denk ik nog, toch nog weer harder de uitslagen dan dat we dachten. Dus, Ja. Dan, hier op de slag van Starum, kunnen we het wel nemen. Zeker. Dat we vroeger altijd een handje verderop, hier, Leverdeo-slaaf, maar hier weer het Joert de slag op Starum. En komt Huzum als laatste. We nemen nog één keer het hele rijtje even niet kwart op. 1 grauw, 2 langwaar, 3 lemmer, 4 hele mannen, 5 drachten, 6 akkerum, 7 jennewoord, 8 zuidwesthoeken, 9 woord zijn, 10 de jouwer en op het 11e plakje Johannes Meter van Huzum. Ljouwert verliert de strijd, Jervingen verliert de strijd met een Brutsen Helmout en Snits is net starten. Pieter, bedankt. Klaar. Do, ik mag maar even naar die zwanen daar om wat mentale steun te Jan. Wij sluiten hier al op de Isselmar bij Starum. En graag ontman je bij wat zijn. Ja, klopt. En we krijgen nog even straks, daar wacht je even op. Geertje de Vries, die zal grif even achterop het scootje zitten bij Douwe Visser van Grauw. Om zijn verhaal te jaren. En dan geniet je ook maar even van de prachtige beelden jaren van de viskotters in de haven van Starum. Wij varen nu de sloes in mooi het scootje van Grauw. We staan op het achterdek mooi skipper Douwe Visser. Hoe is het Douwe? Bist je terug? Nee, dat is voor op zich wel mooi. Juster. Toen wie ik helemaal aan het eind. Daar op die droogtes en hij is haast 2,5 hele zielen litten. Dus daar ben ik echt niet blij mee. Maar Joert, hier gingen we wetter en wegen. Hè? Dus, ja. Maar het weet het wel, maar wat we van tevoren al zijn, het is niet leuk, want het klassement is niet leuk. Dus wel, de gaan meesten de gaan dingen steken. Want het batste behoorlijk. En dat is jammer voor het klassement, maar niet voor u in dit geval. Nee, Jim komen er goed uit naar voren. Jereveen volle minder. Die moest me aanrijden de wedstrijd verlitten. Jim hebben de hele tijd maar een rere vlaggen stield. Ja. Ja, Akkerum die wie zus er juist op dat wij een boei raken hier. En toen heb ik direct een rondje gediend. En nu raken hij de boei bij de stad. Volgens mij weet ik vrij zeker. En hij deed er ook vanuit dat de staat van we zijn, van ons. Maar dankzij dat gingen wij hoe sturen we achter alles langs en weer eerst bij de boei. Dus prima. Maar dat we eigenlijk even payback van Juster. Volgens mij had er 100 punten raken, maar geen meer lusten hier gezin aan. Oké, maar de Zuiderstal, je start weer uiteindelijk naar de eerste goed. Je moest een slag hoe stuurboord maken en dat bleek de goede slag te wezen. Nou, dat hier wel een beetje zijn van op de muster verlangskedden. En als dat net kent, voor hier lang er boeitjes. En de vaas in de boeitjes aan, was de hondjes omheen en dan zei ze van met te draaien. Maar ja, die boeitjes lijnen naar Saflief, dus dat zie je dan ik wel. En wij zijn achter iedereen vol gas door stuurboord langs gegaan. Maar wel direct en in de goede klap en net een meter te vier ziel. Dus dat weer een gelokje, bij een ongelokje zit maar. Ja. Zes is eerlijk. Hier deze wedstrijd trok in mappen? Nou, wat ik ze kreeg zei, het kan zielen, maar er gaan dingen kapot. En dit is toch eeuwig zonde voor Willem, volgens mij. Die had die hier kapot, Willem? Dat weten we net, want we zeggen ze erop in je gaan, maar we weten net wat er onderhand is. Dan moeten we nog even achterom. Ja, nou ja, Willem en Tietse en ze het klassement nou is, hebben we allebei de alle minnen. Ja, dan krijg je een opdonder. Dus dat vind ik eigenlijk, daar moeten wij machinaal, ik heb hier gezegd van, op hier mijn contact, we kennen best zielen en wij zeker, wij rijden u echt heel lang. Maar als het verstandig is, de gelukkig geen ongelukken, maar de boel gaat kapot. Het gaat eigenlijk te mal. Oké, duidelijk. Voor het publiek is het natuurlijk prachtig en ja, het bier smaakt het dus goed, maar aan de andere kant, ik vind het jammer voor het klassement. Doe heeft goede zaken hier voor het klassement, maar dit eerste plak lokweeske en ontman. Dank u wel, ja.
Dat wie Geertje de Vries in gesprek met Douwe Visser, de winnaar. En ja, die hier toch wel een beetje de mening dat er toch wel wat wrede omstandigheden wie. Maar hij zal net minder blied wezen voor zijn titeljuwet. Wij sluiten hier vanuit Starum nog een keer. Pieter Brouwer, Tierentank. We komt volgende week nog een keer, Miendik? Of Nee, ik denk het net. denkst net? Nee, normaal ben we persboord, hè. Oké, Dus, dat was de drok deze week. In elk geval, Tierentank. Wij binnen Manje weer om in wat zijn, met de stream. En wij wensen jou een noffelijk weekend.